let het op. Houd de moed toe, want het is immer een man, of een jong, of een meisje. Er wordt veel verteld, maar eigenlijk niks kunt waarmaken. Laat zich van de een naar de andere, door zijn grote kal, en nooit kunnen waarmaken zich in de nest te werken. En daar gaat het liedje over. Wij kennen het liedje eigenlijk, het refrein. Ja, wij durven dan hier voor te komen. Voor het refrein. Weg. Wij wel. De piraten hoor. Ja, dat kunnen we. Dan doen we dat samen in het refrein. Ben ik met Nina hoor ik maar eens de snap. Dan ben ik met Nina aan de dak. Maar het is helemaal opgepakt. Waarom houd ik mee de snabbel toe? Waarom deed die moed dat nu? Als ik me klap, dan geeft die klap van Nina aan. Bukka. Ja, en dan geven we nog even afklappen belang. Dankjewel. Daarover genoeg met muziek binnenhalen, Herman Geert van de Melepel. En die komen staan de Gymnastiekclub Zandtieboot. Eerst maar een geweldig applaus, de groep van Zandtieboot. Zuinig! Als die betaalt, trekt ze het gewicht van de tuinies af. Ik koop vlees en geen papierzetsemmer. En of ze nu op de winkel komt, of ik moet het brengen. Altijd hetzelfde. All dag. 1 schief boterhammoes. Ja, mijn man staat erop dat er altijd vers vlees in huis is. Gisteren stond ik weer met zo'n bestelling aan de deur te bellen. Roep zei, slager, ik zet een bad. En een groot truck, blijf maar zitten mevrouw. Ik duw de bestelling van de deur door. Die deur, die schrompte toch ook aan de van een deurpol en een duwt zo'n vettige schief voor erin. Denk je ook niet, hè? Dat is dat fijn gedaan, jong. Dat is Sean Mepkes verteld. In ieder geval, er was jeugdkampioen het vorig jaar, hè. Ik heb het gedaan. En geef nog eens een keer een geweldige applaus met een 3 keer zitter eraf. Roel Kokkelkorn, Zittert. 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 Zet
snippert je goed. Hè? Goed zo. Ga er nou, leukje. Verder heb je nog één vreugdje. Zou ze het naar boven met een beetje druug willen horen? Hallo? Dank je.